Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Pisas wil werken aan nation building. En dat zei de Curaçaose minister-president gisteren tijdens de viering van Dia di Bandera. Dat werd gehouden op het Brionplein. Pisas zei in een toespraak dat zijn regering begint met een project voor nation building. Daarbij moet volgens hem de armoede in de wijken bij de wortel worden aangepakt. Moeten naschoolse programma's worden opgezet om begeleiding, sport en kunst te stimuleren. En moet het niveau van preventieve gezondheidszorg in de wijken worden verhoogd. Pisas noemt nation building een prioriteit van zijn regering. Daarbij moeten er bijvoorbeeld ook meer medische voorzieningen dichter bij de mensen komen en bewustwordingscampagnes worden opgezet. En tot slot noemde hij ook dat het sociale leven aangenamer moet worden met veilige, schone en goed verlichte buurten. Mooie ceremonie van Dag van de Vlag. Ik had het er net al over bij de toespraak van de minister-president. Die hield natuurlijk op de Dag van de Vlag een toespraak op het Brionplein. Meerdere ministers spraken. Ook in Nederland werd door minister Silvania op de Dag van de Vlag gesproken. Het was een belangrijke dag voor Curaçao waarbij de vlag centraal stond. Het mooie geel en blauw van Curaçao. En er veel activiteiten waren. Er waren niet alleen activiteiten op het Brionplein, maar bijvoorbeeld ook bij Centro di Barrio in Brievengat, bij het Museo di Tambu Choncola en bij Cerro Grande. En al die bijeenkomsten die hebben tot doel om stil te staan bij Curaçao, bij de vlag en bij ons volkslied. Dus het was Dia di Bandera y Himno. Volgens mij is het een mooie dag geweest. Rechter zegt, overheid in gebreken gebleven. De rechter op Curaçao vindt dat de Curaçaose overheid in gebreken is gebleven bij de behandeling van een zogenaamd LOP-verzoek. Dit verzoek tot openbaarheid van bestuur was ingediend door een vertegenwoordiger van de beweging Save Sakito. De zaak draait om een bouwproject waar grootschalige kunstontwikkeling staat gepland met 8 woontorens. En de bezorgde burgers hadden vorig jaar op 11 november 2024 een verzoek tot informatie ingediend. De overheid gaf op februari en in maart wat informatie, maar de rechter zegt dat dat zeker niet voldoende is geweest. Er bleef een belangrijk deel van de gevraagde informatie structureel achterwege, aldus de rechter. De beweging is blij met de uitspraak van de rechter die ze een principiële overwinning voor burgerparticipatie en transparantie noemen. Volgens de overheid is de overname door Vigor rond. Minister-president Pik Pisas, we hadden het er net al over, die heeft gisteren bekendgemaakt dat vanaf 1 juli de faciliteiten van de raffinaderij in Emmerstad officieel door Tubase Curaçao aan Vigor Midstream zijn overgedragen. Daarmee is een belangrijke stap gezet in de uitvoering van de lease agreement die een jaar geleden werd gesloten tussen Tubase en Vigor. Op 1 december vorig jaar zijn de faciliteiten op Bullebaai al succesvol overgenomen door Vigor. En de regering laat weten dat daarmee de regering zich aan haar woord houdt en dat er door bepaalde partijen in de media verschillende zaken zijn geuit over stilstand bij de uitvoering lease agreement. Maar dat is niet het geval, aldus de regering. De rechter die ze een principiële overwinning voor burgerparticipatie en transparantie noemen. Stationsschip onderschept ruim 500 kilo cocaïne. Het stationsschip Zijne Majesteit Friesland heeft opnieuw een drugstransport in de Caribische Zee onderschept. Na een achtervolging nam het marineschip een grote hoeveelheid cocaïne in beslag. Dat gebeurde al op 14 juni, maar is pas gisteren bekendgemaakt. De actie begon toen een verdacht bootje met de radar werd opgemerkt. Er volgde een achtervolging, er moest geschoten worden. Er was samengewerkt met een helikopter van de Amerikaanse kustwacht. Maar uiteindelijk hebben de opvarenden bijna al hun drugs uit het bootje gegooid, maar zijn die ook weer allemaal opgepakt. Het gaat om 19 pakketten cocaïne, in totaal 511 kilo. Onderzoek naar de gevolgen van vliegbelasting. Dat heeft het Nederlandse CE Delft uitgevoerd. De economische effecten op de eilanden als gevolg van de daling in passagiers zijn ingeschat. En daarbij gaat het om miljoenen guldens die niet
meer bij de eilanden terecht zouden komen. Vooral Curaçao zou het meest hiervan lijden, want zoals bekend heeft de Nederlandse regering het plan om een vliegbelasting in te voeren. En die vliegbelasting zou ertoe leiden dat het aantal Nederlandse toeristen op Curaçao, of in het algemeen het aantal toeristen op Curaçao, tussen de 1 en 4% zal dalen. En daarbij gaat het om veel geld dat de eilanden mislopen. En daarom is het onderzoek uitgevoerd om te laten zien aan Nederland, aan de regering, dat men niet zomaar een dergelijke beslissing moet nemen voor het milieu, voor het klimaat, dat is de achterliggende gedachte, maar dat het gevolgen zou hebben voor de economie op de eilanden. Gouverneur staat stil bij emancipatie. We hadden natuurlijk de dag van de vlag, 2 juli. Op 1 juli was het de dag van de emancipatie, waarbij stil werd gestaan bij het beëindigen van de slavernij. En de gouverneur van Curaçao, mevrouw Lucille George Wout, noemde het de eerste keer dat het zo groots en uitbundig werd gevierd op Curaçao. En dat was een genot om te zien volgens de gouverneur. De energie, creativiteit en kracht die dit losmaakt in onze gemeenschap. Volgens haar wordt de viering gedragen door de Tumba, dat ze ons Afro-Caribische erfgoed noemde. En die als een rode draad door de geschiedenis van Curaçao loopt, als symbool van verzet en streven naar vrijheid. Mooie woorden. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Dan gaan we naar Bonaire, want daar heeft de politie 2 mannen opgepakt voor wapenbezit. De groep bijzondere opdrachten van de politie heeft maandagavond 2 mannen aangehouden in verband met een onderzoek naar verboden wapenbezit. Het gebeurde bij een bedrijf aan de EEG Boulevard. Een van de mannen is 22, de ander is 24 en ze waren in het bezit van een vuurwapen. De wapens zijn in beslag genomen en de mannen zijn aangehouden en er zijn ook huiszoekingen verricht op 2 adressen. En ook hierbij valt weer op dat de mensen jong zijn die zich bezighouden met criminele activiteiten en wapenbezit. Dan gaan we naar iets heel anders. We hadden een gesprek met Gwendoline Leuteria. Zij is directeur van Empowerman en zij voeren gesprekken in de gemeenschap met jongeren, met mannen, met vrouwen, met verschillende betrokkenen over de vraag: speelt het slavernijverleden nog steeds een rol in het dagelijks leven, in de opvoeding, in de wijze hoe de mannen zich gedragen in de samenleving. Het is geen vaststaand feit, het is een vraag en we vroegen aan Gwendoline hoe het precies gaat en wat ze precies mee bezig zijn. En onze focus is om een safe space te creëren voor mannen, om zichzelf beter te leren kennen en ook een ruimte geven waardoor mannen met elkaar kunnen praten over hun opvoeding, over vaderschap, over man zijn, et cetera, et cetera. Dat zijn geen onderwerpen waar ze makkelijk over praten normaal. Normaal niet, nee. Maar gelukkig hebben wij safe space gecreëerd, waardoor ze samen, dus laagdrempelig met elkaar over dit soort gevoelige onderwerpen met elkaar kunnen hebben. En vorig jaar hebben we
een project geschreven. Het heet Hamber Conecta. En het project gaat voornamelijk over wat de vraag is: heeft de slavernijverleden invloed op de rol van de man? Oké. En die vraag gaan we dus samen met een aantal groepen in bepaalde gesprekken eigenlijk onderzoeken. Oké. Dus we gaan met jongeren praten in de leeftijd van 13 tot 17. Over Jongens en meisjes? Jongens. Jongens, ja. We gaan met vrouwen hierover praten. We hebben met vaders hierover gesproken. En de bedoeling is dat wij samen gaan kijken naar de verschillende gedachten, verschillende opinies van mensen in onze maatschappij. Wat ze zien over dit onderwerp. Dus of er wel een correlatie is met dit onderwerp of niet. En als dat wel is, waar zien ze dat? En als dat niet is, waarom denken ze dat? Interessant. En jullie zijn nu bezig met dat hele traject? We zijn bezig met het traject. We hebben al op 24 mei hebben we de Day of the Boy Child hebben we gevierd. Want het is een speciale dag die nog niet zo bekend is op Curaçao. Maar daar hebben we stilgestaan op de jongen. De jongen. De rol van de jongen. De rol van de jongen. Want die wordt... hij groeit op in een samenleving met een moeder zonder vader of met vader zonder moeder. En dan is de docenten vaak ook nog een vrouw. Docenten vaak ook nog een vrouw. Ja. En dan heb je verschillende problematieken binnen het onderwijs waar de jongere mee kampt. En waar kan die naartoe? Ja. Dus we hebben dus met mannen en vrouwen over de jongen gesproken. Goed zo. En dat is al in mei plaatsgevonden. Vervolgens hebben we met vaders gesproken. 10 vaders, 10 verschillende vaders gesproken over wat ze zelf vinden. En de meningen waren heel verschillend. Maar het was een hele mooie gesprek waardoor ze eigenlijk ook met elkaar konden hebben over wat er verwacht wordt van een vader, wat de knelpunten zijn vanuit ook de vrouw, die ervoor zorgen dat hun niet een goede vader of juist een betere vader kan zijn. En vooral wat er van hem verwacht wordt natuurlijk. Vooral van vooral van wat er van de man verwacht wordt, wat er van de vader verwacht wordt. En ook hebben we dat stukje hoe de vrouw mede verantwoordelijk is. En ik zeg ook mede verantwoordelijk, maar niet helemaal verantwoordelijk. Mede verantwoordelijk is om een vader ook niet te belemmeren in zijn vaderschap. Jeetje, het is heel interessant en het lijkt me best zwaar aan de ene kant, maar aan de andere kant ook wel heel erg nodig dat hierover gesproken wordt. Heel erg zwaar en heel erg nodig. Ik vind persoonlijk dat als we het over slavernijverleden hebben, hebben we het niet genoeg over de rol van een man in het slavernijverleden en de gevolgen hiervan in het heden. Maar ook dat we niet als gemeenschap voldoende conversaties hebben over de diepgang dus van het onderwerp. We gaan heel snel van dit is gebeurd. We maken er liever grapjes over dan dat we er echt over praten. Precies. Dit is gebeurd, we moeten verder. Maar wat speelt er eigenlijk? Wat houdt het in? Ik vind het heel interessant en ik wens jullie succes met de gesprekken die nu gaan volgen. En ik wil je graag uitnodigen, als er meer duidelijkheid over is, om dan weer te komen. Dan praten we hier verder over. Is goed? Dank je. Afgesproken. Bedankt. Interessant. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want Colombia heeft voor het eerst een onbemande narco-submarine onderschept. En dat is dus een klein onderzeeboot die onbemand is. Woensdag is voor het eerst een dergelijke onbemande narco-submarine onderschept in de Caribische Zee. Het vaartuig werd op afstand bestuurd, was uitgerust met een Starlink-antenne en had de capaciteit op 1,5 ton cocaïne te vervoeren. Het gebruik van semi-onderzeeërs door drugskartels om drugs naar Verenigde Staten en Amerika te smokkelen is een gangbare praktijk, maar een dergelijke onderzeeër had men nog niet eerder in beslag genomen. Opmerkelijk is ook dat de antenne van Starlink, de satellietprovider van miljardair Elon Musk, door de criminelen in de boot was gemonteerd. In november 2024 werd een semi-onderzeeër geladen met 5 ton cocaïne bestemd voor Australië door de Colombiëse autoriteiten in de Stille Oceaan onderschept. Dus men heeft er wel ervaring mee, maar niet in de Caribische Zee.
Het ziet er bijzonder uit. Laten we het daarop houden. Wij gaan naar het einde van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens.